Wij zijn hier in Assen, ver van huis, maar hoe was het op het podium? Helemaal geweldig. Ik kom er graag een stukje voor rijden. Het is voor ons 1,5 uur rijden, maar dan moet ik er 3 uur voor rijden, want het is helemaal top hier. Jamie hebben we, moet ik eerlijk zeggen, in het jaar 2003 al uitgebracht. Maar toen in een iets andere versie. Dat vonden wij geen vlees en geen vis. Het was geen pop, maar het was ook niet volks. Toen hebben wij besloten om het op het nieuwe album te zetten, wat vorige week is uitgekomen. Toen hebben we het liedje eigenlijk een beetje laten verbouwen, echt naar het volkse toe. Ja, en daar is dit van geworden. Hij wordt super opgepakt door de stations. En wie is Jamie? I don't know. Ik weet het. Zomaar uit het wilde weggegrepen. Ik vind alles vergeven geweldig. Maar waar het me het meest aan het hart ligt is toch Ti Amo. En waarom Ti Amo? Omdat Ti Amo vergt veel van me kunnen. Dat is, vind ik ook wel een beetje mijn max. Het is een pittig liedje om te zingen. Heel laag, heel hoog. Er zit 2 octaven verschil in. En ja, je moet echt aan de bak om dat liedje te zingen. En als je dat dan neerzet, ja, dat is extra motivatie. Dat vind ik echt extra leuk. En de opname ben ik erg blij mee. Dus. En ook de reacties zijn top over dat liedje. Dus ja, ik heb hem hoog staan. Ja, hoe was de albumpresentatie? In 1 woord, top. En in meerdere woorden? 2 keer top, want het waren 2 dagen. We hebben de vrijdag en de zaterdag hebben een presentatie gehad. En allebei de dagen waren uitverkocht. Ja, die waren geweldig.